Heel wat jaren geleden, toen ik vroeger vaak bij mijn grootmoeder wel eens logeerde, was er een grote scheumer. En dan zocht ik wel eens in haar oude spullen. En op een gegeven moment vond ik een dagboekje van mijn grootvader. En als ik dan aan mijn grootmoeder vroeg van, wat is dat voor een boekje, oma? Dan zei ze, ach jongen, laat dat toch liggen. Toen ik wat jaren later, dan moet ik een jaar of 14 zijn geweest, mijn vader vroeg van, joh, hoe zit het nou met dat boekje? Heeft hij mij inderdaad verteld wat hij wist, wat er met zijn vader in de oorlog gebeurd is. En toen heb ik ongeveer de eerste keer de naam Ravensbrück gehoord. Mijn vader heeft jarenlang, en eigenlijk tot op de dag van vandaag denkt hij dat nog steeds, dat mijn grootvader voor maanden in Ravensbrück gezeten heeft. En onder meer in het mannenkamp. En later in een buitenkamp, Rechlin. Retzo. En dat was eigenlijk mijn eerste contact met de naam Ravensbrück. Later, na die wende, hebben we gedacht van, nou moeten we maar eens kijken of we het graf van mijn grootvader kunnen vinden in Miro, waar hij uiteindelijk is overleden en begraven. Diezelfde tijd, het was in mei 1991 dat ik daar was, ben ik ook voor het eerst naar Ravensbrück zelf geweest. Het museum zat nog in een commandantuur. En ja, ook nog het Russische leger was om de hoek actief, heb ik kunnen zien. En dat was eigenlijk het enige en eerste keer dat ik met Ravensbrück in contact kwam. Voordat ik op een gegeven moment een mooi mailtje kreeg van een Matthias Heil, die een afschrift van, kopie van het dagboekje onder zijn neus kreeg. Een plek waar zeg maar de laatste paar weken van het leven van mijn grootvader geweest is. Hij is dus niet, begreep niet in het hoofdkamp geweest, maar in het Siemenslager. Hij is uiteindelijk is hij op 14 april met de trein uit Warenstedt 7 dagen en nachten lang in een opengoederenwagon in Ravensbrück terechtgekomen, maar direct door naar het Siemenslager. En daar heeft hij zeg maar een aantal, iets van 9 dagen is hij daar verbleven. Ja. En hij heeft toen, ja dat is een hypothese, maar wel een heel sterke, dat hij inderdaad met de trein is weggekomen met Joodse gevangenen uit kamp Ravensbrück, Joodse mannelijke gevangenen. Die moesten zich melden en die zouden dan met de trein naar Zweden gaan. Die trein is uiteindelijk zo rond 26 april afgebogen naar Wöbbelin. En daar zijn die mannen terechtgekomen. En mijn grootvader is zeer vermoedelijk in de buurt van Miro daar uit die trein weten te vluchten. Dat moest vrij makkelijk zijn. Ik heb ooit een meneer Salomon Berenbaum gesproken, die ook die reis heeft meegemaakt. En die vertelde dat de bewaking niet zo streng was, de trein om de havenklap stopte en dat de deuren open waren. En dat er ook Joodse liederen gezongen werden. En de geweren niet aan de schouder paraat bij de bewakers waren, maar vrij los. Dus dat was niet zo moeilijk, denk ik, voor mijn grootvader om in de buurt van Miro uit te stappen. En zich daar in het bos heeft verstopt. Ja. En op belangrijke momenten kan elk moment van het jaar zijn. Als zeg maar Ravensbrück iets organiseert in de vorm van een generationsforum, dan wil ik daar heel graag bij zijn. Want dat geeft mij zeg maar toch een gevoel dat ik op die manier ook mijn grootvader kan herdenken. Dat doe ik overigens niet alleen in Ravensbrück, dat doe ik ook in Neuengamme en dat doe ik ook in kamp Amersfoort, waar hij ook gezeten heeft. Maar dat is dus mijn punt. En als ik een steentje kan bijdragen in bijvoorbeeld het verhaal van mijn grootvader, te vertellen voor scholieren of aanwezigen, in welke vorm dan ook, dan doe ik dat graag. En zo zie ik dat wel. De laatste 2 keer met The Sound of Silence
ja, was voor mij een wat mindere rol toebedeeld. Hoewel ik wel gedacht had van, nou, de volgende keer doe ik met ze mee. Dat was dat voor mij een plan om dat te doen. En dat had ik dan gedaan. Maar goed, corona heeft een streep door heel veel dingen gezet. Dus ook door deze. Ik zou het graag wel in die vorm terug willen zien. Het zal dan steeds minder zijn met overlevenden. Het was steeds een grotere uitdaging voor deze vrouwen en mannen die de reis moeten kunnen overleven, zeg maar.